Na de persconferentie van maandagjoen 8 maart had de eigenaar van de halve maan in Dokkum weer wat perspectief. Al binnen er nog wel wat twijfels. Gemengde gevoelens eigenlijk een beetje. Hè? We mij, misschien met de terrassen weer riepen. Maar binnen mij we helemaal geen mensen ontvangen. En ik hoop dat het aantal besmettingen net verder stijgt en dat we op 31 maart onze terrassen weer riepen gooien maaien. De Dokkumer is na het nijs voor het dadelijks van start gaan. Er moet namelijk nog heel wat regelen worden. Er komt toch wel wat besjen, met bestellingen, nijkaarten, inrichting terras, de regels die er binnen, de oorlogmeter, triage, dat soort dingen alweer. Ja, dat bereiden we nou alweer al voor. Maar het is natuurlijk alweer nog net wis of de terrassen eind maart open maaien of net. Maar wat betekent dit voor de halve maan? Dan gaan we vrolijk erom uit bezwarging naar vrolijk, maar dat moet toch heel in het laatste komen. Dus dan gaan we erom uit bezwarging en dan maar we wachten totdat het wel mij. Onroemd is in elk geval geen gebrek. Op het nieuwe terras kunnen zo'n 40 mensen zitten. We hadden een nieuwe vlier op slijn. Daardoor hebben we wat meer ruimte gecreëerd op onze terrasboord. Dus dat doen we het eerst mee. Corona helpt net mee op het financiële gebied, maar de ondernemer en zijn werknemers zitten zeker net stil. Ze doen er alles aan om het bedrijf overeind te houden. We hadden gelukkig best wel druk, in de weekend vooral. En dat is alleen maar mooi. En ja, daar hebben we onze vaste lessen van betalen. In combinatie met de regelingen die er binnen voor de horeca. De eigenaar van zowel Eriks Café als de halve maan zocht positief naar de toekomst. Het personeel stiert ook in deze zware tijd altijd klaar voor de bedrijven. Nou, de meesten die ben gelukkig weer bereid om een komende zomer hier ons weer te helpen. Maar de komende weekend zijn we wel op zoek naar een paar extra mensen inderdaad. Ja, dat kan ook weer.